De VVV komt met een campagne om niet naar Zeeland te komen. Het is maandag 23 maart. Dit is Zeeland Nu. VVV sluit zich aan bij veiligheidsregio en burgemeesters. Wat betekent corona voor grensarbeiders? En een grap van een wethouder valt niet bij iedereen goed. Dames en heren, goedenavond. Sinds gisteren zijn 6 mensen in Zeeland positief getest op het coronavirus. Daarmee komt het aantal positief geteste mensen in Zeeland op 63 totaal. Dat meldt de GGD Zeeland. Het gaat om mensen uit Hansweert, Leeuwendorp, Vlissingen en 3 mensen uit Tolen. Ze zijn alle 6 opgenomen in het ziekenhuis. Volgens de GGD ligt het werkelijk aantal besmettingen hoger omdat niet iedereen meer getest wordt. Hoeveel mensen er zijn genezen wordt niet bijgehouden. Het coronavirus zorgt er ook voor dat Zeeland de deuren zo goed als sluit voor toeristen. Voor Pasen worden meestal zo'n 300.000 toeristen verwacht. Nu staat de teller volgens de VVV op 30.000. En ook die wil de VVV gaan weren met een campagne. We gaan naar verslaggever Heiko Strietman op de boulevard in Vlissingen. Heiko, er komen volgens de VVV al veel minder toeristen, maar dat zijn er dus toch nog volgens de VVV te veel. Ja, onze ziekenhuiszorg is simpelweg niet berekend op zoveel potentiële coronapatiënten. Het Zeeuws zorgstelsel is echt afgestemd op het aantal Zeeuwen. En dus zegt de VVV tegen die toeristen die toch misschien willen komen, die daarover nadenken: wees wijs, denk na voor je komt. Wij zeggen inderdaad, wees wijs, gebruik je gezonde verstand. Denk aan de Zeeuwse bevolking. Denk ook aan de overheidsmaatregelen die er zijn. En probeer om te boeken, zodat als je de tijd rijp voor is, weer naar Zeeland kan komen en kan genieten van alles wat hier leeft en speelt. En dat wij vervolgens de toeristische sector kunnen helpen om weer een gezonde sector te worden, maar vooral ook te blijven. En dat is van belang voor iedereen die in Zeeland is, als het gaat over werkgelegenheid, leefbaarheid en het voorzieningenniveau. Door de coronacrisis zit de VVV tussen 2 hete vuren in. Aan de ene kant de overheid die wil dat iedereen zoveel mogelijk thuis blijft. En aan de andere kant een toeristische sector die niet zonder toeristen kan. Wat er nu gebeurt is dat ondernemers veel minder inkomsten krijgen, terwijl ze het wel in een hele korte periode moeten verdienen. En het is ook niet zo dat ze dat allemaal terug kunnen verdienen aan het einde van dit seizoen. Daarom hoopt de VVV vooral dat toeristen loyaal blijven en na de crisis alsnog terugkomen. Daarom werken ze nu alvast aan een herstelcampagne. Wij zijn druk bezig om een goede campagne neer te zetten die voor heel Zeeland de mogelijkheid biedt om ervoor te zorgen dat die klant en die herstelvraag gerealiseerd wordt. Want het toerisme is van belang voor Zeeland. Zoals ik vaak roep, het is van belang voor het voorzieningenniveau, belang voor de leefbaarheid, belang voor de werkgelegenheid en zeker ook voor de kwaliteit van ons toeristische product. Want als er veel toeristen komen, kunnen ondernemers veel investeren en op die manier ook een duurzame sector houden. Ja, Heiko, 2 campagnes dus in totaal. Hoe concreet zijn die eigenlijk al? Wanneer gaan we daar wat van zien? Nou, die eerste campagne om nu even niet naar Zeeland te komen, die rollen ze vanaf vandaag uit via social media, Facebook, Instagram. Dus daarvan zul je ongetwijfeld de komende dagen de eerste berichten gaan zien. Ja, en die tweede campagne, die herstelcampagne om te laten zien hoe mooi de provincie is en dat we die toeristen na de crisis wel degelijk met open armen willen ontvangen. Ja, daar gaan ze nu hard aan werken, zeggen ze. Die willen ze klaar hebben liggen om in te kunnen zetten zodra die coronacrisis voorbij is. Wanneer dat is, dat weet niemand. Dus tot die tijd is de oproep aan die toeristen: wees wijs, denk na voor je komt. Heiko Strietman, dankjewel. Naast toeristen gaan er dagelijks ook veel mensen de grens over om te werken. En waar gewaarschuwd werd voor strenge controles, blijkt dat in de praktijk toch anders te liggen. De politie controleert wel degelijk aan de grens, maar vaak ook niet. De grensdam in Sas van Gent. Op papier zou deze overgang zijn gesloten door Belgische politie. Maar de praktijk is anders, vertellen buurtbewoners. Ja, af en toe is de grens een keer dicht, maar soms komen ze controleren, soms niet. Dat is een beetje jammer. Vanmorgen waren het vooral Belgen die gebruik maakten van de afwezige controles. Terwijl ze volgens de Belgische overheid alleen het land uit mogen met een geldige reden, zoals werk. Een van de passanten is Anne. Zij woont in Nederland, maar werkt in België. We passeren wij hier regelmatig zonder eigenlijk te beseffen dat hier de grens is. En nu plotseling mogen we eigenlijk niet meer door. En dat is heel lastig voor ons.
Anne merkt dat ze nu met haar Belgische kenteken vaak wordt nagekeken in Nederland. Ook al woont ze in Sas van Gent. Vooral als ik ga winkelen, ja. Mensen bekijken me, wat doen ze hier, die Belgen? Nederlanders kunnen in België een hoge boete krijgen wanneer ze in het land zijn zonder geldige reden. Grensarbeiders in de vitale sector konden nog wel de grens over met een werkgeversverklaring. Maar voor hen is er sinds vandaag een nieuwe regeling. Werk je in een cruciaal beroep, bijvoorbeeld in de zorg, bijvoorbeeld in de food, dan is er sinds vandaag ook een vignet wat je kunt opvragen bij de Rijksoverheid. Want daarmee kan je zonder je werkgeversverklaring te laten zien de grens over. Als er tenminste iemand staat om het te controleren. En dan zitten ook de Zeeuwse seksshops en seksclubs in zwaar weer. Door het coronavirus hebben ze hun deuren moeten sluiten. De dames die er werken als prostituee zijn vaak zelfstandig ondernemer en die hebben nu geen inkomen meer. Voor familiebedrijf Erotheek L'Amour in Hulst is er ook een onzekere tijd aangebroken. Een dichte deur bij de erotheek van de familie De Jong in Hulst. Ruim een week geleden moest het bedrijf dicht en zijn er dus geen klanten meer in de winkel. Eigenaresse Marcia De Jong vindt dat er voor haar branche veel te weinig informatie vanuit de overheid is gekomen. Het werd even snel gezegd van nou, alle seksclubs in Nederland moeten na 6 uur gesloten zijn. En verder wordt daar ook niks meer over benoemd. Er is niemand die het lijkt wel het woordje seks in de mond durft te nemen. Toch heeft de sluiting net zoveel gevolgen als voor andere ondernemers. En daarom had de familie De Jong een heel plan klaar liggen om zo lang mogelijk open te blijven en zo ook hun dames aan het werk te kunnen houden. We hadden een temperatuurmeter, zodat we de temperatuur van de bezoekers konden opmeten. De dames die hier aanwezig zijn mochten niet verkouden zijn of hoesten. Al zeker al geen koorts hebben. En dan echt gewoon het contact gewoon 1 op 1. En u komt maximaal in de winkel alleen 1 medewerker tegen. Nu is het de vraag of het familiebedrijf deze crisis financieel gaat overleven. Maar De Jong maakt zich vooral ook zorgen over haar dames. Waar kunnen die terecht? Dus misschien bij de gemeente, maar dat is ook allemaal nog niet duidelijk. De Kamer van Koophandel kan daar ook ons nog niks over vertellen, omdat ze niet weten hoe die regelgeving wordt ingevuld. Dat de seksindustrie de deuren moest sluiten betekent niet dat de betaalde seks helemaal stil is komen te liggen. Thuisprostituees zijn nog gewoon te boeken via verschillende websites, zoals kinky.nl. Op vragen waarom zij nog open zijn en welke voorzorgsmaatregelen ze nemen, heeft de thuisprostitutiesite niet gereageerd. Ook Club Barbarella in Goes is gesloten. De eigenaar noemt het een drama dat de sector nu stil is komen te liggen en vreest voor het voortbestaan van zijn zaak. Dat de thuisprostitutie ongecontroleerd doorgaat, vindt hij onbegrijpelijk. En dan naar een andere tak van de ondernemersport. Ondernemers die hun producten niet meer via de reguliere handel kunnen verkopen, proberen dat op allerlei andere manieren te doen. En consumenten zijn bereid om Zeeuwse ondernemers daarbij te helpen. Daardoor kunnen bedrijven die veel last hebben van de crisis toch nog wat verdienen. Creatief op zoek naar manieren om je spullen toch nog te kunnen verkopen. Dat is wat veel ondernemers proberen. Zoals deze tulpenkweker in Noord-Gouwen. In de kas staan ruim 3 miljoen tulpen die niet meer verkocht kunnen worden naar het buitenland omdat de handel stil ligt. En ook supermarkten in die landen geen behoefte hebben aan bloemen. Ja, we hebben dus de keuze om dit weg te gooien, deze prachtige tulpen. Maar mijn vrouw zei van het weekend, joh, als we ze niet aan de klant kunnen verkopen, dan gaan we wat anders zoeken. Dan gaan we ze langs de straat verkopen. Dus daar zijn we nou mee begonnen. We hebben ze voor een klein prijsje bieden we ze aan hier in een stalletje langs de weg. En op nog wat andere punten op Schouwen-Duiveland. Ik wil graag 2 bossen. Hoe bent u erachter gekomen, mevrouw? Op Facebook zag ik een oproep. Dus ik dacht, dan koop ik wat bloemen voor mijn collega's. Tot ziens, sterkte met alles. Dankjewel. Ook bij Van der Wekke thuis in Zierikzee worden aan de deur tulpen verkocht. Ik zal zo aan jou geven. Dankjewel. Hey, super, heel hartelijk bedankt voor je steun. Hè? Hey, geen dank, hè. Dank je. Even verderop in Zierikzee probeert viskweker Kingfish uit Kolijnsplaat op straat vis te verkopen. Ik denk dat we nu zo op zo'n 250 kilo zitten, kleine 250 kilo. Vandaag alleen al. Maar ja goed, ons pakhuis heeft nog meer bezigheden. Dus we zitten natuurlijk aan een bepaalde max die we kunnen doen per dag. Hoeveel kilo is er nog in het pakhuis of in de kwekerij? Ja, dan heel veel. We vriezen ook in natuurlijk. Maar nee, ja, ook geen idee. Dat is echt heel erg veel.
En het meest gehoorde argument om juist nu bij Zeeuwse ondernemers spullen te kopen, geldt ook hier. In deze tijden moet je toch de middenstand een beetje helpen. Humor, daar gaan we het over hebben. Iets dat natuurlijk altijd al toch een beetje ingewikkeld ligt, maar misschien nog wel meer in tijden waarin een dodelijk virus de kop opsteekt. Ook in Zeeland wordt ermee geworsteld. Dat leidde in Vlissingen vandaag tot wat reuring. Bij mij in de studio collega Jannes Goedbloed. Jannes, je hebt daar vandaag je een beetje in verdiept. Wat was er in Vlissingen aan de hand? Ja, vorige week donderdag is op de Facebookpagina van Rens Reiniers, de wethouder in Vlissingen, dit bericht verschenen. Waarin hij op een grappige manier staat beschreven dat coronavirus door vrouwen bedacht zou zijn. 3 raadsfracties van de Vlissingse gemeenteraad waren er niet echt van gecharmeerd en hebben een motie van afkeuring ingediend. Ze vinden dat dit de gemeente in diskrediet brengt, maar vooral ook dat het ongepast is vanwege het coronavirus en ook nog eens seksistisch. Ja, hoe heeft de wethouder eigenlijk op gereageerd? Nou, hij ontkent alles. Hij zegt dat iemand anders het onder zijn naam op Facebook heeft gezet. En hij gaat nu controleren wie er allemaal eigenlijk bij zijn account kan. Nou, het is niet het enige uitgeleidertje, als je het zo kan noemen, wat betreft humor en corona. We gaan nog even naar Goes. Ja, want daar ging het om deze tweet. Mocht ik besmet raken met het coronavirus, dan ga ik naar elke Forum voor Democratie en PVV-bijeenkomst. Nou ja, niet iedereen was daar blij mee, want de net nieuw geïnstalleerde Goese wethouder Kees Pille heeft die tweet geliked. En hij moest daar excuses voor aanbieden nadat de partij Nieuw Goes daarom had gevraagd. Nou, nog even terug dan naar Vlissingen. Wat zijn eigenlijk de reacties, vooral bijvoorbeeld online? Hoe reageren mensen op dit soort humor? Ja, zoals je misschien wel kan verwachten, gaan de reacties gaan allebei de kanten op. Aan de ene kant zijn er mensen die woedend reageren, die echt in de gordijnen klimmen. En aan de andere kant heb je ook mensen die het weer voor de wethouder opnemen. Dan heb je bijvoorbeeld deze tweet. De humor is ook al verboden in Vlissingen, schrijft Karel Peterson op Twitter. Ja, dus het blijft toch een beetje ingewikkeld. Humor en dit soort lastige nieuwssituaties. Jannes Goedbloed, dankjewel. Kort dan nog even het andere nieuws van vandaag. Door de maatregel om overdag 100 km per uur te gaan rijden, kunnen Zeeuwse bouwbedrijven vanaf morgen weer vergunningen aanvragen voor woningbouwprojecten die stikstofneerslag veroorzaken. Volgens de provincie gaat het in Zeeland om 45 bouwprojecten die momenteel stil liggen en nu dus waarschijnlijk weer kunnen worden vlotgetrokken. Het gerechtshof in Den Bosch heeft 2 mannen in hoger beroep veroordeeld tot celstraffen vanwege hun betrokkenheid bij een schietpartij in Oostburg. Een 23-jarige man uit Zoetermeer moet 12 jaar de cel in. Een 31-jarige man uit Breskens krijgt 10 jaar gevangenisstraf en tbs met dwangverpleging. De mannen moeten aan de broer van het slachtoffer ongeveer €14.000 schadevergoeding betalen. En de zonnetrein in Hulst is gered. 12 ondernemers uit Zeeland en België nemen het treintje over, waarvan de toekomst onzeker was geworden vanwege een terugloop aan sponsoren en technische mankementen. De dienstregeling blijft zoals die was en ook komen er nieuwe initiatieven en arrangementen. Het was natuurlijk een prachtige dag voor het zonnetreintje vandaag, maar de temperatuur bleef ook laag en er stond een frisse oost-zuidoostenwind. Morgen dan is het opnieuw heel zonnig. Maximum ligt morgenmiddag tussen de 10 en de 11 graden. Het is ook weer schraal lenteweer. Woensdag en donderdag is er weinig verandering. Straks de eerste aflevering van Trots op Zeeland. Heel veel mensen steken deze dagen flink de handen uit de mouwen om anderen te helpen. Zoals Wilma, die katten opvangt. En als je je nu alleen voelt, kun je haar en jezelf helpen. Als je je eenzaam voelt, kijk goed rondje. Er zijn bij Stichting Scheldekat genoeg katten die nog een fijne plek zoeken. Die graag geplaatst kunnen worden. Want het is leuk, 8 katten in huis. Maar het is voor de katten zelf ook niet ideaal. Dat straks, gevolgd door het uitgebreide weerbericht van Jules Gernaert. En voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd terecht op onze website omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een fijne maandagavond.